Gennep en het land van Maas en Niers heeft iets met keramiek. Je ziet het heel duidelijk in de historische kern van het stadje Gennep. Zo ligt tussen het gemeentekantoor en de bibliotheek, ontworpen door Albers en van Huut, een fraai mozaïekplein. Vlakbij, in het historische stadhuis, is de heilige Norbertus van Gennep in mozaïekvorm in de raadzaal aanwezig. Een etage lager treft u een tegeltableau aan dat de eeuwenoude verbondenheid van het pottenbakkersambacht met Gennep uitbeeldt. De Romeinen en keramiekgroeten laat u de historie van de keramiek van de regio beleven. De Maas en keramiekroute toont u de verwevenheid van de Maas met de keramiek. De route gaat voorbij het kasteel van Heije en passeert de molen Gerarda op afstand. Ze voert u door een typisch Maaslandschap met lieflijke dorpjes en kapelletjes. En regelmatig nodigt een veerboot u uit de overkant te gaan verkennen. Hier in de Affertse uiterwaarden van de Maas is van de 3 grof keramische fabriekjes alleen de steenfabriek Nuance nog over. Wel hebben zich verschillende keramisten in het inspirerende landschap gevestigd, zoals hier in de oude tramhalte van de Maasbuurtspoorweg. In Oudbergen steekt de route de Maas over en keert via het eeuwenoude Maasheggenlandschap terug. Het heggenlandschap heeft in Nederland veel te lijden gehad en is grotendeels verdwenen. Maar dankzij de Maas is het heggenlandschap hier grotendeels bewaard gebleven. Na de Eerste Wereldoorlog kwam er namelijk een overvloed aan prikkeldraad op de markt. De arbeidsintensieve heggen werden vervolgens op grote schaal gerooid. Hier, in het land van Maas en Niers, ging dit proces echter stapvoets en bleven veel heggen bewaard. Dit danken we aan de Maas, die na elke overstroming een dunne laag vruchtbare klei op de weilanden achterliet. Oorzaak hiervan was de remmende werking van de talrijke heggen, waardoor de vruchtbare klei kon bezinken. Toch treft men her en der nog prikkeldraad aan. Deze wordt tegenwoordig geleidelijk vervangen door de nieuwe heggen, hetgeen de flora en fauna alleen maar te goede komt. Illustrerend voor de waarde die men tegenwoordig hecht aan het Maasheggenlandschap is het Nederlands kampioenschap Maasheggenvlechten, dat hier jaarlijks gehouden wordt. Te midden van de Maasheggen ziet u recente kleiafgravingen. Deze klei wordt gebruikt door de Oevelse Steenfabriek. De ontstane poelen verhogen de natuurrijkdom van het gebied, maar tevens vergroten ze het waterbergend vermogen van het landschap en verhogen daardoor de veiligheid van de bewoners van het land van Maas en Niers. De route keert tenslotte via de Maasbrug terug naar de historische kern van Gennep. Hier ligt aan de markt Museum het Petershuis, dat in de gewelven een uitgebreide keramiekcollectie exposeert.